Welkom. Welkom bij aflevering 65 van dit programma op RTW Parkstad. Natuurlijk kunt u het ook terugzien op onze website en natuurlijk op YouTube. Muzikanten kunnen niet zonder publiek en willen daarom altijd optreden. Dat kunnen ze wel proberen om zelf te regelen, maar ze kunnen hiervoor natuurlijk ook een professional inhuren. Mijn gast van vandaag is zo iemand die de contacten legt tussen de muzikanten en de horecazaken, de festivals en de theaters. Zijn leven bestaat uit het regelen en organiseren van optredens en evenementen. Hij is geboren in 1964 en is opgegroeid in Nut. Hij deed oorspronkelijk een vertalersopleiding en koos toen voor het leven als zelfstandig ondernemer en begon een evenementen- en boekingskantoor onder de naam Ab Art Events. Hierover en nog veel meer vandaag met mijn gast aan tafel, Albert. Zo mag je het zeggen. Beter bekend als Appie Weijers. Ja, of Klaas, en heel veel namen zijn ter revue gepasseerd, maar Appie klinkt me vrolijk genoeg. Ja, ja mooi. Fijn. Appie, God. Ja, toch wel. Ja. Als ze niet voorgaan. Sorry. Ja, God. Ja, goed. Moet ergens goed komen, hè. De wedstrijd, ik wil een paar tegenstellingen doen. Mooi. Bestreeg of Heerlen? Heerlijk op dit moment, Ger. Maar daar hebben ze in Bestreeg gewoond. Ja, ook heel Ger. Daar hebben ze ook dingen georganiseerd. Ja, nog Heel steeds trouwens. Ja? En vice versa natuurlijk in Maastricht gewoon, ook in Heerlen. Ja. Dus ik ben altijd ook in Heerlen actief gebleven. Carnaval of festival? Festival. Is er niks met carnaval? Niet meer zoveel, nee. Nee. Wat doe je liever, een bandartiest, een bandartiest bedoel ik, of een live artiest? Ja, een live artiest. Zeker. Dat is ook weer raar. Is van de jongen die denkt niet, geen sprake van dat ze langer dingen zijn. Kumval is voorbij, zo'n wie toe, ik noem maar eens wat, die dat al 40 jaar tof neerzetten. Oh, dat zijn die twee Italiaanse ja, jongens. Bijvoorbeeld. Ja, die doen vuil op band, maar die doen live zingen. En... Ja, precies. Maar dan heb je op zijn minst ook een gitarist. Ja. Ajax of Feyenoord? Ajax. Echt hoor? Ja, echt waar. Oké. Ja. Appie, ik vind dat leuk, kijk. Dit zijn de foto's, hè. Dit is een Appie, Albert. Ja. Wanneer wordt het Appie? Toen begon ze lopen. Ja, die groeien zo op en ik heb allerlei namen gehad. Klaas, Funske, Knalfons, repen van alles. En ja, ik denk, in Maastricht wordt dat Appie eigenlijk. Veel mij namelijk op nu ik terug in Heerlen ben. Als iemand Albert roept, dan weet ik van daar heb ik lang niet gezien. En dat vind ik wel tof, daarom vind ik het ook fijn om in Heerlen te wonen. Nou. Terug naar de roots. Wat wordt voor een gezin, Appie? Een arbeidersgezin, simpel. Papa hard werken, 14 uur gemiddeld. Liever 7 dan 6 dagen. Dus we moesten prijzen pakken en dan hadden ze een dag vrij. Wat deed pap? Fabrieksarbeider, dat is eigenlijk begonnen als boerenzoon op een boerderie in Hoensbroek. Ja. De molen, de Drakenmolen. Neven de Droomvijver. Oh, daar, ja. De grote auto's, waren boeren. Ja. Dus pap groeide op als boerenzoon, maar hij is op zijn 18e in een veevoederfabriek gewerkt in Stijn, bij Granico. Ja. Overslagplaats. Ja. Hij had zich dan opgewerkt tot veemenger, maar het vuil gezout vooral. Harde fabrieksarbeid. En mam deed het huishouden. En dan hebben ze een oudere broer. Want toen is dat babytje in de armen Ik ben van... de kleine jongen, ja, klopt. Wie oud is die de broer nu? Mijn broer is 6 jaar ouder. Dus dat is 61 nu. Mijn grote voorbeeld, Gelukkig? ja, in de muziek sowieso. Dus als sterf van zijn kamer voor, dan ging ik kijken naar. Ja. Kwam ik Led Zeppelin tegen, Jimi Hendrix, Led Zeppelin, en noem maar op. Te gek, Vanilla. Dus daar had hij eigenlijk muzikaal een beetje opgevoed. Daar was ik met samen, ja. Daar heb ik veel muziek van geleend. Geleend. Daar heb ik geïnspireerd, absoluut. Ja. Tof, lekker achter op de poeg, op stap en zo. Weet je. Wat is die nu muziek eigenlijk? Ik ben begonnen in de pop-rock scene. Dat was mijn eerste kennismaking met muziek. Later ben ik in de Nieuwe Noor gaan werken, toen nog het café de Nieuwe Noor. De nieuwe nog of de nog? De huidige locatie en het café, toen wordt de zaal toen gebouwd. Ja. En ja,
Het is bekend dat tot 3 appartementen aan vast zijn gebouwd in dat tijd. Dus wat gebeurde er? We mochten alleen nog maar akoestische dingen doen. 10 keer per jaar mocht zo'n festival doen met vergunning. Dan wordt knallen, van punk, rock tot metal. Maar binnen die DB's in het café heb ik toen eigenlijk mijn passie ontwikkeld voor de jazz. Wat we daarvoor hadden, de singer-songwriters, roots, blues. Voor mij persoonlijk een geluk bij een ongeluk. Dat wil ze eigenlijk zeggen, er waren neven de Nieuwe Nog. Toen oude de zaal band van gebouwd Schmitz, werd, zijn de er zijn appartementen appartementen gebouwd, ook Ja. daar neven. Ja, dat was bizar. En die appartementen houden last van geluid. Precies. En daarom mochten er maar heel Daarom weinig moesten we van... het met 80 dB, zoiets, 85 Ja. dB doen. Ja. Maar daar heb ik denk ik op een creatieve manier goede invulling aan kunnen geven. En, ja, veel akoestisch geprogrammeerd. Was tof, mooie tijd. Papa en mam op de kabel waren. Leuk hè. Papa en mam En leven niet Valkenburg. meer. Leven niet meer. Nee, beide niet meer. Nee. Jong. Papa was 57 lijkt, was 24, veel te jong. Zware ziekte gehad, aan kanker overleden, dus hem heb ik echt zien aftakelen. En mam is 4 jaar geleden op een fijnere manier moeten gaan. Morgen gaan. Die is ingeslapen, een hartafwijking. Die is 80 geworden. Ja. Appie, ben ze dit links of ben ze dit rechts? Wat zegt u? Links of rechts, wij is Appie. Ja, gok eens. Ik denk rechts. Links voor dich. Oh, links? Ja, precies. Och, wat was je toch een leuk jongske. Geweldig, ja. Ja, ik denk dat moet ik dich toch gewoon eerlijk laten zijn. Ja. Dat is mijn neefje Roger, dat is de zoon van de tweelingzus van mam. Ja. Ik zeg mijn tweede mam, Ja. omdat ik toch echt ben opgegroeid ook. En dat had ook een reden, want de jongen is maar 7 jaar mogen werken. Ja. Dus dat is overleden aan een hersentumor. Dat was de hel in de familie. Toen dat gebeurde, en daardoor ben ik heel veel bij die tweelingzus van mam Was geweest. er wel het gevoel dat ze een beetje de vervanging was voor Ja, de zoon precies, van dat die gebeurt tante? dan, ja, klopt. Ja. Maar het heeft me heel veel geleerd, want ik moest ook een beetje voor hem zorgen, me een beetje beschermen, want toen wordt veel gepast, want hij had natuurlijk een kale kop, operaties moet ondergaan. En ja, dat heeft mijn leven gekleurd, dat weet ik wel. Als ze daar aan terugdenken, denken ze, nee, er is geen God. Ja, dat bedoel ik. In het begin zei ze, ja, ik geloof wel in God. Nee, het zou mooi zijn dat gewoon er mag zijn, liefde neem ik God. Ja, maar bij dat is wijze van toch wel spreken. een hoop aantal dingen zo metgemaakt dat ze dingen Het is niet allemaal rechtvaardig. Helaas. Maar we weten niet hoe lang en waarom verliezen. Daar moet van achter komen, toch? Ja. Dat kan ik zich nu nog niet verklappen. Maar ja, Nou, dat dat doe ik wel heeft me geheim enorm gevormd. Ja, wie Luc en de zoon, keihard, hè, als hij muziek is. Maar ja, ze zijn nog kinderen hè, in die tijd. Ja. Maar dat neemt ze wel met in die leven. Toen kwam hij in de puberteit en leek er zo. Het is eigenlijk een ontzettend grote foto. En het leek me hartstikke leuk foto's hoe dat die. om die 20 minuten... Oh, Morgen steeg even kijken wij echt wel zo Appie, kennen ik ze. zou het echt niet weten. Dus moet ik in een zeuken met lange horen of... Hier is het voor hier. Oh. Neve Leon Curves, de jongste van 16, de familie Ach ja, dan Curves. zie ik het wel. Mijn maatje van het Corrie van hem College in Heerlen. Ja, is Goeie tijd, mooie tijd, heel puberteit, tof. goed. Heel goed. Wie lang heb ze erop gezet? Ja, 6 jaar, dat moest hè. Ja, ik weet het niet, misschien best wel liever zitten. Ja, zo bedoel ze, dat had gekend. Nee, wordt te slim voor je. Ja, want daarna ben ze nou vertaler geworden. Of... Ik ben na dat te nemen ben ik naar Maastricht gegaan. Heb ik de vertalersopleiding gedaan. Die heb ik niet afgemaakt. Gewoon echt een foute talen? keus. Engels en Frans. Ja. Veel meer keus was er toen niet eens. Maar dat was een foute keus. Ja? Ja, daar heb ik geen spijt van. Want omdat het een foute keus was, heb ik daar veel ontdekt. Studentenleven leren kennen. Maastricht ontdekt. Wie er Wat- gestudeerd, veel studentenleven. Ja, precies. Ja, heerlijk. Ja? Ja. Maar de opleiding was puinhoop. Dus ik ben na 2 jaar gestopt. Ja, en toen? Toen ben ik gaan werken als postbode. Appie. Ja, dat doe ik nog steeds eigenlijk. Alleen nu met flyers van mijn eigen project en toen met belastingbrieven. Ja, dat is echt zo'n man. Die organiseert evenementen op heel verschillende plaatsen. Dat heb ik ook in het intro gezegd, horecabedrijven, maar dat is ook voor theater.
En dat is voor festivals werken. Ja. Maar dat is ook in het, dan kunnen ze eigenlijk echt inhuren als een ouderwetse postbode. Dat gewoon alle wachtlokalen van wachtkamers van dokters, standaardse cafés, allemaal nog eens. Om dat te dat flyeren. heb ik ook in mijn ondernemingsplan staan. Dat Ja. ik voor derden, voor festivals, cultuurinstellingen, promotiewerkzaamheden verricht. Ja. Omdat ik dat ondersteun. Omdat het me in beweging helpt. Ja. Omdat ik de feeling met de muziek dan ook houd. Ja. Is goed voor de gezondheid, Lex. Lopen, jong, lopen. Die volgende foto is niet zo goed voor de gezondheid van Appie Weijers. Toen ging het even mis. Dat is vorig jaar geweest, hè? Afgelopen zomer, ja. In mei. Ja. Toen had ik opeens een infectie op de strottenhoofd, een bacteriële infectie. En gelukkig gaat de pien ervoor gezorgd dat ik op tijd in het ziekenhuis was. Want ze hebben me 's nachts met spoed geopereerd. Ja. Ik had abscesvorming in de keel. Gelukkig heeft die operatie zijn werk gedaan. Ik heb wel nog 2,5 maand behandelingen gehad. Met zware, zeg het eens, medicamenten. Antibiotica. Nou, we hebben het geraad. Maar het was kantje boord. Ja. Wat denken ze dan als ze dan... Als ik dit zo nu zei op de kop. Druk nog wat? Ja, nou, ik weet wie ik de kamer in ging, dat ik heel veel vertrouwen voelde. Ik keek goed op een kraaiennest, honderden kraaien, ik denk, ja, daar ga je dan, hè. En toch ging ik met een heel groot gevoel naar binnen. Ik voelde gewoon dat ik niet klaar ben. Ja, maar daar hebben ze toch heel lang met gesukkeld, hè? Ik heb er wel nog een tijdje van uit, ik ga hem te herstellen, absoluut. Maar ik ging wel vol vertrouwen door die operatiekamer, terwijl ik dat niet gewend was. Dan. Nooit geweest van tevoren. Dus dat was een moment dat ik een ruzie van me kreeg. Ja. En dat neem ik dan bij wijze van spreken God, zo van de beste niet klaar. Ik kreeg gewoon een hand. Het is een waarschuwing geweest, denk ik, toch. Doe ze maar. Geen ze angst leven daarna. Precies, zeker weten. Ja? Ja. Ik heb ook events geschrapt die ik eigenlijk nog zou doen dit jaar. Magic Music Maastricht bijvoorbeeld, doe ik al 9 jaar in de horeca Maastricht, tijdens Magisch Maastricht. Zou me gaat te veel zijn om dat nu nog erdoor te duwen. Dat heb ik 9 jaar met plezier gedaan. Maar deze winter even herstellen, ik ben nog aan het herstellen. Dit is ook de popronde. Heb ik gedaan. Heb ze gedaan. 8 jaar in Maastricht en 4 jaar in Heerlen ook. Goeie tijd. Appie, is goeie het herinnering. Moeilijk samenwerken met horecabedrijven? Ja en nee. Ik vind het in Heerlen wat makkelijker op dit moment. Ja? Ja, er is wat meer openheid, ze willen. Heerlen is een bouw, is wat transparanter. Ik kreeg wat meer yes van ja, wel verwaal, doen we mee. De hele jazzboulevard komt dadelijk bijvoorbeeld. En wat ik tof vind, Maastricht is groot, breed, lang. Dus ik had er vaak door de hele stad band staan. Ja. Maar die afstanden zijn nog wat groter. Dit is ook het met wintertijd. Ja. Winterblues events, een paar bluesavonden. Een tapperij en een theaterlectie. Ja. Ja. Wat hebben we weer van stal gehaald voor 3 weken. Mooi, mooi. Dat is trouwens een erg leuk programma die avond. Welke avond is dat nog eens? 18 december. Oh ja, 18 de Raimunda. Voorheen bekend als Blues en de Red Hot Blues Explosion. En dan heb je Robert Duif. Robert Duif komt in de tapperij, ja. In de tapperij? Ja, 29 december. Ja. Ja, geweldig. Trouwens een hele mooie artiest geworden. Was vrijdag nog in de Starzaal in Maastricht. Ja. Daar heb ik trouwens heel verleden met de stichting Basement 5, het eerste poppodium in Maastricht, van de eind 80, begin 90 opgebouwd. Hij had 7 jaar groot gedraaid, met name in de Starzaal. En uiteindelijk in de Platte Zaal. Is nu dan... En nu zijn we er terug met wat bluesconcerten. Complex, tegenwoordig. Dat is nu heel complex. Appie, discjockey. Ja, Ger. Al heel lang. Ja? Ja, een jaar of 30. Heb ze een specifiek soort muziek, een beetje... Ik liek dat ze gaat op de niche-markt deze zo gaat, wat niet zo... Ik ben begonnen in Bananas. Ja. Dat was de swingkroeg van Maastricht. Ja. Gouden tijden, 6 jaar, 3 dagen per week gedraaid. In de jaren 90. Ja. In brede zin. Ja. Veel pop, rock, grunge, alternative. Maar kwam ook dance en funk en soul voorbij. Maar de hoofdmoot was de jaren 90. Van Nirvana, Pearl Jam tot Red Hot Chili Peppers, Urban Dance Squad. Gaas. Volle gas. Maar ook in de tijd de acid jazz, de funky groove. Het zegt me niks. Ja, funk. Soul. Oh, dat zet ik wel. Ja. Ja. Dus dat doen we nog graag.
En dit vind ik zelf want ik vind het nog steeds een wereldgroep. Masada op de achtergrond en Appie presenteert het programma. Dat is wat voor de. Ik presenteer bands inderdaad. Ja. Dus ik ben niet puur zangende boeker, ik ben meer de organisator en de promotor. Ja. Dus ik wil bands helpen om een goed en dat promoten, dat vind ik dan oogplaatjes door middel van flyeren. Ook. Het sturen van persberichten. Precies, interviews, noem maar op. Ja. Kijken dat we ze in de krant kregen. Het vorig jaar 2 pagina's in de Limburger gehad. Johnny Manuhutu. Ja. Ja, heel verhaal hè. Ja. De Molukse gemeenschap. Maar die zitten toch al 40 jaar... Ze zijn nu 40 jaar actief en ja, heel veel optredens. Ze waren helemaal opgepikt, ook de geschiedenis van Masada komt terug. Ja, dat is super. Ja, maar dat hebben ze toch met veel groepen eigenlijk. Ik bedoel, dingen die 40 jaar geleden hits hadden, die beginnen nu plotseling weer op te treden, dingen te doen. Mooi. Terwijl ze eigenlijk het ganse leven al muziek gemaakt hebben, maar plotseling komen ze weer in de belangstelling. Ja, dan is er een jubileum en dan krijg je weer wat meer aandacht. Dat is natuurlijk bij Masada ook. Maar de vibe is weer daar. Ze hebben ook een cd uitgebracht afgelopen jaar. Dus dan is er weer wat meer aandacht, ook nieuwe nummers gemaakt. En dat geldt ook voor een band als Focus. 50 jaar Focus, ja, Thijs van Leer. Thijs van Leer. Voor alle mensen die hem niet meer kennen, dit is echt Thijs van Leer. Ja. Als ze nog een oude van de LP zou zetten, dan denken ze bij de eigen, wij is dat mens. Ja, maar dit is dus Thijs van Leer. Ja, komend jaar, 50-jarig jubileumconcert. Van de Focus. Fluitist, toetsenist en zanger van Focus. Ja. Vroeger Focus met Jan Akkerman. En Cas Lux. Ja. Ja, geweldige man. Ja. Prachtig. Nog steeds, trekt nog steeds voor leer. Dat is echt hoor? Maak ook nog platen. Dus voor vorig jaar nog een plaat uitgebracht, 11. Focus 11, dus het 11e album. Ja. Ja, weer tof. Dus ze gaan echt tour over de hele wereld komend jaar. Maar en toen brengt ze naar Limburg. Ja. In Valkenburg? 24 juli. Nee, 26 juli, zondag. 2020. Openluchttheater, ja. Ja, maar dat is het openluchttheater, die is toch wel veel langer voor, hè? De laatste weekend voor jullie door ik nu het 5e jaar. Dan morgen echt mijn Magic Music Weekend presenteren. Ja. En ja, dan kunnen we onder andere Focus het komend jaar. Oh, wat fijn. Geweldig. Ik heb ze nu 3 keer gezien in 2 jaar. Top. Verkup wel altijd doet, hè? Terwijl er heel veel... Nu nog knokken voor Focus, maar dat is zo'n moment waarvan ik denk, ja, dit mogen we niet vergeten. Maar er komt veel nu in het openlucht. Dan mogen er 950 binnen. Ja, dat is ik vind het trouwens een compliment voor wat er gebeurt. Mooi, hè? De laatste jaren. Loopt goed. Dat is echt ongelooflijk goed. Terwijl we beginnen dat gedag houden. Er komt trouwens ook een nu openluchttheater in Brunsen, met dat weten ze. Mooi ook, zeker. Met overkapping. Ja. Gemaakt door de architect Ivo Rosbeek. Ja, zeker. Goed, Appie. Heb je het gezien? We hebben nog... ja, ik zag dat, ja. Een minuut om even mijn shotje in beeld te brengen. Wat we natuurlijk afzetnummer met het meidje. Ja, Ger. Want dat geeft de doorslag. Als het gaat over de verhuizing van de eeuw. Het gaat goed, hè? Ja, heerlijk. Ja, lieve meid. Fijn. Mooi, lief, alles. Fijn voor u alles. Ze snapt me gewoon 100%. Ja, we lopen samen op. Dat is te gek. Ja, joh. Happy. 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 Het is voor Pie. Dank u Happy, wel. happy. Ja. Happy. Precies. Dank je wel, Happy. Fijn dat ze hier was. Dank je wel. Adio. Adio.